Nou, kijk eens, dan kan je niet voetballen. Normaal gesproken. Ongelooflijk deze beelden, als je die laat zien. Ik heb me vooruit gescholden dat, oké, als je in Amsterdam komt, schoppen we je in tweeën. Ajax Amsterdam war ja nicht irgendjemand, das war ja für uns eine Weltmannschaft. Dit is een verhaal over een van de meest memorabele kwartfinales uit de tijd van het gouden Ajax. In maart 1970 neemt de ploeg van trainer Rinus Michels het op tegen Carl Zeiss Jena uit de toenmalige DDR. 2 duels vol strijd, spanning, veerkracht en een bijzonder verhaal, de Noppenaffaire. Jena heeft in Europa dan al naam gemaakt, vooral als sterk collectief. Ajax is op weg naar de Europese top, met spelers als Piet Keizer, Velibor Vazovic, Sjaak Zwart en de absolute blikvanger Johan Cruijff. Jena heeft ook een speler die er ver bovenuit steekt. Een ster die vandaag de dag ook in een klein voetbalmuseum in de buurt van de stad een prominente plek inneemt. Ja, herzlich willkommen in der Fußball-Zeitreise. Und hier hat sich ein Weltklasse-Fußballer verewigt, Peter Ducke. Peter Ducke war der DDR-Fußballer. 1971 ist er sogar DDR-Fußballer des Jahres geworden und technisch unheimlich versiert. Und der großartige Pelé aus Brasilien hat ihn in den 60er Jahren sogar zu den 10 weltbesten Fußballern gezählt. Ja, das ist der Peter. FC Carl Zeiss Jena, das war sein Verein. Zu DDR-Zeiten hat man nicht die Vereine so oft gewechselt. Peter war sein Leben lang beim FC Carl Zeiss Jena und deshalb ist er dort ein Idol. De wedstrijden tegen Ajax zijn voor Peter Ducke een mooi podium in het toernooi om de jaarbeurs Stedenbeker, de verre voorloper van de Europa League. De eerste wedstrijd is in Jena, een universiteitsstad met een grote traditie op het gebied van sport, van atletiek tot voetbal. Het voetbalstadion staat op dezelfde plek als ruim een halve eeuw geleden. Dit torentje staat er ook al op 4 maart 1970, als onder meer Zwart een wedstrijd speelt om nooit meer te vergeten. Met Mr. Ajax en het clubicoon van Jena, Ducke, gaan we terug naar die veelbesproken winter. Oost-Duitse tegenstanders, hoe waren die altijd? Dat waren altijd bikkelende gasten. Bij dit elftal had je 2 hele goede spelers, de gebroeders Ducke. Das ist ganz schön hoch hier. Also wir waren erstmal stolz, seinen Gegner gegenüber zu stehen, das ist ganz klar. Und für uns war in vornherein klar, wie schwer es sein wird, gegen so eine Mannschaft zu spielen. Ja, Johan Cruyff, genial, absolut. Piet Keizer, Begriff, unglaublich. Nicht nur bei ihnen in der Heimat, sondern international auf der Welt. Het was een hele koude winter toen, hè? Of het koud was. Maar ja, dat begon al dat we het veld gingen keuren. Nou, wist je niet welke noppen je onder moest doen. Want kijk, als het keihard is, dan kun je die speciale schoentjes ervoor hebben. Nou ja, dit was typisch zo'n wedstrijd. Dat we het eerste kwartier. Nou, dan konden we niet eens op ons benen staan, wij. Heb je ooit wel eens beelden van de uitwedstrijd gezien? Nee, nooit. Oh ja, het was zo tussen die bergen in. Oh ja, dat zijn zeker beelden die ik niet gezien heb. Nou, kijk eens, dan kan je niet voetballen. Maar die gasten die stonden gewoon, kijk, die bleven gewoon staan. Wij lagen bij de palen. Jena, ja, maar je kon er niks aan doen. Want wij gleden, kijk, lagen wij weer. Hun bleven staan. Dan kan toch niet de een blijven staan en de ander kan niet lopen. Wij hadden een keer, er was er 1 aanval bij. En toen liepen we allemaal terug, wij.
En toen lagen we allemaal in de goal. We gleden uit, Bombe lag in de goal. En dan schoten hem zo binnen. Wir kamen mit dieser Glätte, mit dem Schnee ein bisschen besser zurecht als ihre Mannschaft und so weiter. Und das hat uns einen Vorteil gebracht im Grunde. Die waren überrascht, ihre Mannschaft, Ajax und so weiter, dass wir so technisch perfekt waren und enge Ballführung hatten und so weiter. Das hat uns wahrscheinlich am Anfang immer einen Vorteil gebracht. Meine Wenigkeit, ja. Das war, ja. Hier moet je kijken, hakballen geven ze. Wij waren met gehaktballen bezig. Niet te geloven. We stonden maar voor de goal. Die bal, kijk, iedereen die stond met zijn benen. Oh, laag op de grond. Wim Suurbiert, hè. Dat was dat, hè. Kijk eens. Ja, goed gezien, zeg. Godverdorie. En toen kon je zien, kijk, hij helemaal open. En Vasco, die pakt die gozer. Godverdorie. Ik was blij dat Vasco die gozer bij zijn poot pakte. We hebben die gozer te pakken. Kijk, die moest eraf. Ja, dat was geweldig. Kijk eens. Pakte hem al beet ook. En snel. Ze wilden knokken. Toch niet te geloven. Kijk, die scheidsrechter komt ertussen nou. Hij wou weglopen. Toen gingen ze gauw veranderen. Maar Michels loopt erbij. Oh, dat vind ik mooi. Kijk eens met Michels ook. Oh. Ja, kun je nagaan hoe erg dat was. En die scheidsrechter wist niet hoe hij het had. Schuhkontrolle. Ja, das war ein berechtigter Einwand von Ajax, dass sie das so gemacht haben. Ja, ganz klar, da muss man natürlich dann die Schuhe wechseln, gell? Das ist Ja. Linus Michels. Er ist auch sehr böse. Mit Recht. Der ist Johann, gell? Das Cruyff, ja, ja. Ik denk dat ik er zelf ook... Oh, nou zie je. Bemoei me er ook nog even mee. Es war ja auch manchmal gefährlich. Die waren ja angespitzt und so weiter und wir haben uns da nichts dabei gedacht. Heb je die noppen van dichtbij gezien? Ja, zeker. Ze waren helemaal met punten erin. Ongelooflijk dat je dat durft. Damals war das so üblich, da hatten wir das Heißwerk vor uns und so und da haben wir die Stollen dann anspitzen lassen. Da waren wir Alustollen und so weiter, ob das jetzt Lederstollen waren, so im Grunde angespitzt waren die Stollen und so weiter. Die Gegner haben, wenn die kamen zu uns, die haben sich immer gewundert, die sind dauernd hingefallen und wir standen und haben die auseinandergenommen. Bis dann ein paar Spieler kamen oder zum Schiedsrichter sind, wir sollen die Stollen, die Fußballschuhe prüfen von Jena. Ja, und da haben wir gesehen und da mussten wir wechseln und so weiter, die Stollen wechseln, ja. Das Arbeitsmittel eines Fußballers ist natürlich der Fußballschuh. Und wenn eisiger Boden ist, muss man ja halt auch Standfestigkeit auf dem Platz haben. Und da haben sich manche Fußballer doch schon immer mal was einfallen lassen. Wer mit Schraubstollen gespielt hat, hat sich zum Beispiel diese Alustollen angedreht. Aber halt auch, man hat in diese Stollen wie Spikes eingesetzt, wie bei dem legendären Spiel am 4. März 1970 Ajax Amsterdam gegen FC Carl Zeiss Jena, was natürlich halt auch für großen Unmut gesorgt hat. Und so hat man dann im Prinzip auf dem Eis einen besseren Stand gehabt und einen großen Vorteil gegenüber einem anderen Spieler. Das sah richtig gefährlich aus, ja, im Grunde. Das war Order vom Trainer, Eis und Schnee. Der Boden war ein bisschen hart. Die scheidsrechter die greep toen in. Dan moesten 7 spelers hun noppen wisselen. Of stoppen. Wie lange hat das gedauert? Das ganze Weile. Die wollten dann abbrechen alles. Ihr wolltet ja dann gehen. Was hat Jacques Swart gesagt? So geht das nicht weiter. Ihr tötet uns ja mit den Schuhen. Kijk, tegen deze vertel ik dat als hij in Amsterdam komt, dat hij wordt geslacht. Kijk, hop. Ik had ook een linksback tegenover me, die heb ik helemaal suf geluld. Ik zei, nou, je bent goed in Amsterdam, maar ik kill you.
Zo even, zo plaf. Dat ze geen straf gekregen hebben, dat vind ik al gek. Dan moet je zwaar voor gestraft worden. Voor zoiets. Maar, oh, kijk eens, ik deed die scheidsrechter. Wat leuk. Wat zeg je daar allemaal? Ik heb me verrot gescholden. Dat, oké, als je in Amsterdam komt, schoppen we je in tweeën. Maar daarna, toen gingen wij beter spelen. Ondanks het slechte veld. Hup, daar gaat hij. Wel te rusten. 3-1. Ja, Vasco was voor ons een geweldige speler. Moet je kijken in die broek. Moet je kijken. Ik heb alleen maar op de grond gelegen. Dit is de eerste keer sinds 1970 dat je deze beelden ziet. Ja. Ja, echt waar. Ja, ongelooflijk. Maar dit had ik echt niet verwacht, deze beelden. Jezus. Hoe boos en hoe gemotiveerd waren jullie voor de wedstrijd in Amsterdam? Ja, heel erg. Maar dat hadden we elke keer met de Europa Cup. Er was maar één ding, we moesten ze slachten. Wir fühlten uns gut sicher, mehr oder weniger. 3-1, das geht zu schaffen, Auswärtsspiel, so zu spielen, dass man weiterkommt. Zullen we naar de beelden gaan kijken? Ja, heel graag. Want dan zou je wel een paar knappe beelden hebben. Jena dat in 7 wedstrijden voor deze jaar dus tegen Kutte pas afgelopen heeft de paas bij Muren nu. Wel zei Jena dat in 7 wedstrijden slechts 1 goal heeft moeten interpreteren. En die goal was van Pazovic. Ich hatte damals noch den Führungstreffer geschossen bei Ajax. Das war erst ein paar Minuten gleich. Nou, toen waren ze helemaal gek. Scheifele die rush maakte, Peter Doeke die zich aanbood en een goal. En nu wordt het erg moeilijk voor Ajax. Und so haben wir gedacht, jetzt sind wir weiter. Ja, und dann kam's. Pazovic. Pazovic. En de bal werd van richting veranderd. Het is 1-1. Ja, 1-1. De tweede goal van Pazovic tegen dit kal bij Jena. Ja, die Vasco is goed, zeg, tegen hun. Van Dijk naar Zwart, Zwart bij de bal. Zwart. Ajax von dit. Im ersten Spiel, wir haben ihre Mannschaft Ajax groß gemacht dadurch, herausgefordert. Das kann doch nicht sein, dass wir nach Jena fahren hier und das war's dann. Nein, und dann haben sie dann richtig aufgetreten. Oh, Mooie redding. ja, zeker. Beetje laag. Weer van richting veranderd. Wie is dat, Dickie? Of ik? Ja? Was ik het echt zelf? Ik dacht, ja, Zwart. Ja, Zwart, ja. Ja, Zwart, het is 2-1. Ja, dat erin hoor. Goeie goal, hè? Moest toch die kant op. Und es ist noch versucht, um die Spieler Cruyff und Kaiser und Sharkswart, um die auszuschalten. Ja, das war nicht möglich bei euch dann und das war einfach, war genial. Toen kon je zien dat we over ze heen gingen. Wir haben nicht im geringsten daran gedacht, dass das so ausgeht. Ja, also, ja. Moeilijk de hoek Keizer. Oh, Piet Keizer. Het is Pietje. Zo. Was dachten Sie während dem Spiel? Das kann doch nicht wahr sein. Piet Keizer. Vlak voor de rust. Wat een enorme sensatie hier. Kijk, kijk. Goh, Johan. Oh, goeie tackles, hè. Bam. Zo, zit die netje? Ja, hè. Ja. Dat was op mijn hardst, hoor. Hoeveel woede zat er in dit schot? Ja, heel veel. Zo van, nou is het gebeurd met jullie. Wap. Unglaublich.
4-1. Hoe zou je techniek beoordelen? Ah, 9. Alles. Kijk eens, de keeper die heeft hem alleen maar gehoord, die bal. Pof, nog één. En we speelden ook goed. Kijk eens, wel trusten. Oh. 5-1. Johan Cruijff. Johan, ja. Kijk, als je zo'n wedstrijd dan omdraait, dan moet je wel sterk zijn hoor. Want het was geen slecht elftal. Dat kan het 6-1, echt niet. Maar we hebben ze opgevreten. Heerlijk. Dass wir dann verlieren mussten oder wie auch immer. So, ich meine, Ajax Amsterdam war ja nicht irgendjemand. Das war ja für uns eine Weltmannschaft, mehr oder weniger im Grunde. Da zu verlieren, keine Schande. Nou, dus die hebben we even weggeveegd in het Olympisch Stadion. De 5-1 zege is een van de mooiste inhaalraces uit de geschiedenis van de club. Een duel waar meer dan een halve eeuw later nog over gesproken wordt, mede door de Noppen-affaire in de uitwedstrijd. In de halve finale tegen Arsenal heeft Ajax de grote vorm niet te pakken en wordt het uitgeschakeld. Maar na het winnen van de landstitel is Ajax klaar om het Europese voetbal de komende 3 seizoenen te domineren. Ruim een halve eeuw later kijken beide spelers terug op 2 onvergetelijke duels. Toen was er rivaliteit, nu niets anders dan respect. Guten Tag, lieber Sportfreund, Sjaak Zwart. Ich hoffe, es geht dir gut. Ich hoffe, du bist nicht mehr böse wegen den Fußballstollen. Ik hoop het. Es war für meine Mannschaft, dem FC Carl Zeiss Jena, eine große Ehre. Het was een eer om tegen jouw elftal te mogen spelen. Ah. Bleib schön gesund und wir sehen uns demnächst, ich sage mal, in diesem Theater. Dein Freund Peter Ducke. Het allerbeste van je vriend Peter Ducke. Ah, keurig. Ja, heel netjes. Bedankt voor de mooie woorden die je doet. En ik hoop dat jullie ook nog veel geluk hebben met allerlei dingen. De groeten van Sjaak Zwart. Ganz toll, absolut. Ich bedanke mich ganz herzlich. Mooi. Nou, dat is hem natuurlijk. Kijk eens. Ja, hij is mooi. Das ist ja genial. Unglaublich. In het echt is hij natuurlijk. Dit is echt mooi gedaan. Dankjewel. Vind ik heel leuk. Ik zet hem meteen op de schoorsteen. Thuis. Heel leuk. Dit zijn belangrijke doelpunten. Ganz toll, wunderbar. Ich bedanke mich ganz herzlich dafür. Das bekommt einen Sonderplatz bei mir zu Hause, wenn meine Frau einverstanden ist. Und sie ist es. Ganz toll. Dankeschön. Wunderbar.